gaan we doen vandaag weten? Lambda-zonde installeren. Dus ja, vandaag is de bedoeling dat we een keer gaan kijken. Waarom dat die Notte niet rijdt, dat hij heel zo moet rijden. En dat zou wel iets te maken hebben met benzine-gasmengsel. En dat gaan we nu een keer controleren. Dus een stille zondag. Gaan we je aanpassen naar een lawaaierige zondag. Dat is 14,7 is ideaal. En wat heb je er juist staan? Dus dat hij zo is een beetje het rijk. Maar ja, Dat is mee. dat is stationair, ik ga dat nog niet doen. Dus nu, testritje. Oh, dat is goed. Alles aan de reken. Ja, maar ziet er zo Daar staat hij direct, ja. Eigenlijk moet men net kunnen laten banen rijden, dat we wel toe. dat is eigenlijk al te arm. Allee, een beetje te arm. Maar Ja. hoe kan ik er aan de grote boren kan het een beetje. Gaat ik het tonen? Misschien ga je het zien, misschien niet. Dus de armen, wat dat zeggen, te weinig benzine. Ja. Dat het moment dat je hebt trekt, in acceleratie is proberen. En nog een beetje te traag, hè. Ik moet een beetje achterin. Maar ja, als je moest je 10 voor een rood dat je ontdeel hebt van. Dat is echt je niet ziet om een beetje ramper rijden, omdat die heel snel Boze meneer. Nee, eruit heel te rekenen. Ja, de regen gewoon. Dat constante is op dit Vertel me een Vitesse weer eens. Ja, nee. Vertel me een Vitesse weer eens mee. Ik rijd lekker in de regen, ik gewoon rijden, ik altijd in 2. Ik zit er niet in 3. Dan kan je bijvoorbeeld al 4 toeren gaan rijden, dat die ook goed gaat zitten. Maar dat gewoon, op het moment dat je accelereert, dat daar en dan. Als je ook heel dichter dat je lambda-zonde nog al voor zet, hoe rapper dat ze reageren. Ja, we hebben al weer een trap even gezeten, nog niet open geweest. Kan zijn dat het 1 ton op, dan gaan we weer. Ik weet dat hij niet open gaat in 2 trap. Ik voel hem nooit wanneer hij in 2 trap gaat hij mechanisch. Ja, vriend, doe het hè. Keizerechte. Verleden jaren waren we hier ook. Ja, dat is wel hè. We trachten inderdaad, je wil niet op dat 60 toer, niet op dat klopt niet doortellen. Nee, het toertellen klopt. Zeker ook dat die toertellen klopt. Je trekt niet tot aan 60 toer. Ja, maar je investeert hier wel. Ja, maar dat natuurlijk eigenlijk zou moeten
op de stratenbaan. Ja. En dan controleer dezelfde snelheid rijden. Je weet dat hij stabiel blijft. Anders kunnen geen dingen maken. Nee, die 100%. Want wees dat gemiddelde zoiets rond de 15 jaar. Ja, die eigenlijk De armen. alhoewel dat altijd nog maar ja, weer al een derde. Ja, je moet rapper zijn gewoon. Zie je? Dat moet rapper zijn. Ja. Ja, het schijnt natuurlijk wel, allee, met die banden een beetje. Vroeger gingen piep. Dat doet hij natuurlijk niet. Pas op dat je fun of met de regen, hè. Maar, Ja, maar zo dit keer wel bij de staan. maar ik weet dat in tweede trap dat het daar wel mee schuilt. Ja, mijn gevoel dat zegt al heel de tijd. Want dan werden die in nog naast gestoten, hè. Dan werden de ferm hazen die tweede trap en nooit open. En ik heb dat filmpje gekeken, die tweede trap en niet open. Ja, je gaat mechanisch hoor. Ik denk dat die tweede trap van een bal. Ja, we gaan even kijken. Maar wat ik was in het bezig, oftewel is er iets mis met die hazenkabel. Duw hem gewoon niet in. Maar je kan wel nog een kickdown weer geven. En zo brul heb je dat nooit gedaan, hè? Ja. Zo'n ik dat hij gedaan heeft. Wat dat dan nog? Niet dan? Ja. Ja, niet op. We kunnen nog niet heel attenten. Nog een keer? Ja. Niet op. Dat is al redelijk verschil. Ja, dus maar daarmee, maar even een beetje adempaan, ben ik redelijk verbrand. Maar misschien hebben we nu wat problemen gevonden. Ja, dat wel veel verklaring hoor. Komt er nog niet uit zijn camion. Ja, maar ik kan het toch niet kunnen iedereen. Maar wel content. Dat is iets kleins, hè. Maar ik heb het gezegd, hè. Volgens mij, ja, hij heeft het ook gezegd, hè. Dat is wel nog redelijk verschil was. Ja, die maar uit naaf van je carburateur. Ja, wat ik zeg, ik kan het direct duren. Maar hij gaat, dat geluid heb ik nog niet gehoord. Dat kan ik heel al. Ja, daarvoor dat iemand daar boven. Dat probleem zet je de slootgat op. Je trekt aan de wind ziet. Dus je moet eigenlijk zo op bloemen staan. Ja, gewoon in een beugel die niet juist zit. Maar ja, dat is omdat dat eigenlijk gemaakt is. Er zit een beugel voor de carburateur met 2 gaten is. En dan kun je kiezen een gat dat steekt, dan je hier toch een morken of een bootje die belet dat hij kan kantelen, maar die doet al niet. Dat is een heel verschil. Wat een keer ja. Ja, met noten, hè.
dan moet je hier niet doen, hè? Of wat? Ja. Dan gaat hij in toeren, hè. Ja. En qua dingen, wat zegt dat? Maar ja, nu was het alles dus, iets te rekken, dus beter te rekken af de arm. Dat ik het echt leven, hè? De motor die de arm draait warmer. En draait de arm aan, kun je draaien warmer en kun je klappen verbranden. We zijn nu weer aan het rechtstuk. Vele graag. Dat kon weer contract met. Ja, die zat heel snel onder de 14, hè. Dat is eigenlijk. Allee, prima. Bij zijn ideaal. Ja, ik trek. Mijn af is ook toch wel vrij hebben, maat. Ja, maar nu weet men dat ook, dat goed is, hè. Trek je deuren. Als we de eerste seconde aan 4 is koud, dat is 400 meter. Dat had die auto mest, hè. Je piept er dan niet meer. Ja, had ik een voelverschil. Oké, hoe is dat van chauffeur? De huis is toch voor de hoer in. Ik kan het niet voelen. Dat beter, hè? Maar jongen, ik bleef deuren trainen. En voelde hem om een keer een moment dat hij... Maar hij anders best wel stopt met die nu deuren te trainen pas. Die trekt pas vanaf dat punt. Ja, wel, er moest er daar iets mes mee zitten. Past er niet anders. Wat een friendly maat. Dat zal ik doen, Piet, hè? Ja.